Die knap drukken, dat je hem leuk zien strekken. Oké. Alsjeblieft. Oh, met iets naar achteren, denk ik. Ik jou een optil. Kan ik wat zeggen? Hè? Het is het al waard, joh. Nee. Ja, wat is het hier? Nee. Leuk? Ja. Vertel maar, hoe leuk. Ja, ik vind dit leuk, hè? Mooi, joh. Ja. Nee, het is wel leuk, maar met muziek en ja. Al je rommerken zagen dus. Zie je? Oh, wat hier?